De leerlingen van het Drachtster Lyceum hien betieden dreig juster en vannacht. 24 uur hielden niet eten. Dat hakt er wel even gezien. De actie voorbij met longontsteking is toch de leerlingen zelfs organiseren. Op squallen sliepen, net eten en ook nog een marathon radio-uitsturing. Een uitputtingsslag. Maar de hopen dat ze een lietse 4000 euro opheljen zoenen. Maar dat waren volle meer. 14.000 euro, dat wie de opbrengst. Ontzettend blij en heel erg trots. En na al die ontberingen is het dan eindelijk tijd voor dat wat ze misten de aanroende dag. Eten. De squallen zwargen met sponsoring van een grote supermerk voor een picobello maasbroodje. Met alles erop en eronder. En dat smaakte extra lekker met zo'n grote opbrengst. Een delegatie van de squallen had de check van een beetje voor de hoornbeen bij het Glazenhuis in Breda.